Cambia de sitio. Dank u, voorzitter. Voorzitter, oorlogen gaan vaak om grondstoffen. Ze beginnen er misschien niet om, ze beginnen wellicht om een ideologisch verschil van mening, maar ze gaan vaak langer door grondstoffen. Overheden en rebellen financieren zichzelf en zo kom je tot een kip-of-ei-debat over is de grondstof de oorzaak van de oorlog of is de oorlog veroorzaakt door de grondstof. Wat wel helder is, is dat grondstoffen de oorlog financieren. En als je dat weghaalt, en we hebben dat eerder gedaan, als je dat weghaalt, dan haal je de financiering weg. En dan stop je misschien de oorlog. Denk aan wat we gedaan hebben met tuinmeubels. Hardhout is momenteel gecertificeerd. Niet vrijwillig, maar verplicht. Denk aan wat we gedaan hebben met de handel in diamanten. Dat is geen vrijwillige regeling, dat is een verplichte regeling. We hebben over de laatste jaren gezien dat vrijwillige regels nooit nageleefd worden. Europese bedrijven kunnen zich al sinds 2011 houden aan de OESO-richtlijnen voor de certificering van producten met conflictmineralen. Ze doen het niet. En het voorstel wat nu voor ligt door de commissie, vrijwillige zelfcertificering, zal dus hetzelfde manco hebben als alle andere vrijwillige systemen. Het voorstel van de INTA-commissie beperkt het tot maar 20 Europese smelters en raffinaderijen. En pakt niet de grote hoeveelheden. U heeft allemaal een telefoon. U heeft hem allemaal voor u liggen. U werkt er dagelijks mee. Er zijn geen telefoons die in Europa geproduceerd worden. Die worden allemaal in China geproduceerd. Dit soort apparaten zullen niet onder Europese wetgeving vallen. En dat betekent dat geen consument kan vragen waar komen deze spullen vandaan. En de Chinese bedrijven zullen zich niet aan onze Europese regels hoeven te houden. Dames en heren, dit gaat over oorlog in Congo. Over vrouwen die verkracht worden, over kinderen die in mijnen werken. En dat kunnen wij tegengaan. Dit gaat niet over de Duitse automotive-industrie en hun problemen met bureaucratie. Dank u.